De Zeeuwse GGZ-instelling Emergus past 2 jaar geleden het elektronisch patiëntendossier zo aan dat hulpverleners bij hun verslaglegging niet langer om het onderwerp suïcidaliteit heen kunnen. Brigitte Huls, sociaal-psychiatrisch verpleegkundige bij de acute dienst, is enthousiast over deze verandering, want het houdt haar en haar collega's alert. Nou, hier is dus de vraag, is er sprake van een suïciderisico? En hier is het volgende punt, eerdere hulp. En op het moment dat je bij hier ja in klikt, dan gaat er dus hier, rolt er een heel stuk open. En daar moet je dus al die vragen moet je invullen. Door de manier waarop suïcidaliteit nu is verankerd in het EPD, blijft het voortdurend een aandachtspunt in de behandeling. Dat is een bewuste keus van Emergus, want suïcidaliteit kan altijd terugkomen. Suïcidaliteit is fluctuerend. En dus moeten mensen ook steeds, ook in een behandeling, eraan herinnerd worden van, hey, misschien is dit een onderdeel waar we wat mee moeten. En de keuze is geweest om het op die manier te doen, omdat anders het idee was, ja, we kunnen met scholing en alles kunnen we ermee doen. Maar als je het niet een plek geeft waar mensen er steeds aan worden herinnerd, dan gaat het toch weer naar de achtergrond verdwijnen. Psychiatrische aandoeningen moet je een plaats geven. Psychologische factoren zoals wanhoop, negatief denken, angst, impulsiviteit. En al die dingen die leiden tot een bepaalde mate van suïcidale ideatie in 5 trappen. Als er een zeer ernstige mate is van suïcidale ideatie, dan ga je een alert invullen. Dat maakt natuurlijk nog wel wat uit als je uiteindelijk tot de weging komt, nee, ik schat toch in dat het relatief beperkt is het risico. Dan kun je zeggen, nou, dan maak je de beleid van dat je het bespreekbaar houdt en dat je het iedere keer weer even voorbij laat komen. En als je komt tot een zeer ernstig risico, ja, dat je dan met elkaar veel meer die veiligheid op de voorgrond moet zetten. Bij de acute dienst zijn ze er inmiddels aan gewend om standaard naar suïcidaliteit te informeren in de gesprekken met patiënten. Het maakt je steeds weer bewust van het feit dat je naar suïcide moet vragen. Dat het een doorlopend proces is. Het stopt nooit. Het is soms een drempel waar mensen overheen moeten, cliënten, maar ook wij wel eens. Dat je toch vraagt van, goh, hoe staat het met de suïcidaliteit? Maar eenmaal aan het woord, hebben ze daar toch veel, schept het veel vertrouwen bij de cliënt in mij in dit geval, in de hulpverlener. Ja. Dus ik sta er volledig achter. Hè, voor mij geldt ook, als ik mijn poli draai, dan heb ik soms een cliënt waarbij ik het niet heb uitgevraagd. En ik doe een depressiepoli, dus ik vraag het toch vrij veel uit. En dan ben ik het verslag aan het maken en denk ik, verdraaid, ik heb het niet gevraagd. En bij de eerstvolgende 3 patiënten is het steeds een onderwerp. En de eerstvolgende keer dat ik die patiënt zie, dan denk ik, hey, ik heb het toen niet uitgevraagd, ik moet het nu wel bespreken. Dus soms vergeet je het natuurlijk, maar doordat je het terugziet in het EPD, is het de keren daarna steeds een onderwerp. Ook in de cliënten die je daarna ziet, wacht even, ik moet wel alert op blijven. En dat is het effect. Ik denk dat het een goede zaak is om suïcidaliteit zo prominent in je EPD in plaats te geven. Op zo'n manier dat de hulpverlener er niet omheen kan. Dat hij pas verder kan naar de volgende stap in het proces op het moment dat hij een vinkje heeft geplaatst. En dat klinkt nu heel kinderachtig, maar dat dwingt een hulpverlener wel om erover in gesprek te gaan met de patiënt. En ook om er weer op terug te komen. Want op het moment dat het in de intake is aangevinkt, dan komt het terug in het behandelplan. En op het moment dat het een plaats heeft in het behandelplan, dan komt het ook terug in de rapportage. En op die manier gaat een hulpverlener er structureel mee aan de slag. Toen we het startten, toen had ik nog wel het idee van, nou, we doen dit een aantal jaar en misschien kan het er daarna wel uit. Want dan zit het wel tussen de oren en inmiddels denk ik, nee, laat het er maar gewoon in staan. Want mensen blijven daaraan herinnerd moeten worden. Ja. Omdat suïcidaliteit denk ik een van de grootste risicofactoren is waar wij in de GGZ mee te maken hebben.